Terwijl de shoot al warm draait, hingen we gemeten op de derde dag van de 69e tocht. Gisteren hebben we vuur gesteld aan 3 bemanningsleden. De kapitein, het ketelbinkie en de moelenmaker. En ik heb ik laten zien wie dat gesteggel tussen ons en de plaatselijke autoriteiten er zo aan toe gaat. Maar we komen natuurlijk niet alleen om te steggelen. Jeker jaar hier voor op jekere aanlegplaats leden van de plaatselijke verenigingen. We hebben door verschillende soorten onderscheidingen vuur. De meest wichtige daarbij is de seizoensorde van het Gilde Blauw Shoot, die ook dit jaar weer ontworpen is door onze voormalige cineast, de Rob Kessels. Graad wie andere jaren staat ook nu weer in van ons model voor die orde. Deze keer de schatbewaarder, Ralf Hollanders. Jeker een mannelijke hooglustigheid, jubilaris of iemand die het bijzonders gedaan had, krijgt die orde. De schatbewaarder bewaart al die onderscheidingen en zorgt ervoor dat we op jeker plek genoeg orders bij ons hebben. Tussen jeker aanlegplaats is het dus immer goed tellen. Daarom had de schatbewaarder zijn eigen plek in de shoot. Niet in de kajuit, bij de rest van de bemanning, maar in het ruim, waar het lekker rustig is. En hij alle plaats, tijd en rouw had om zijn schatkist op orde te maken. We mogen natuurlijk nergens dingen vergeten. En wanneer we daar op een drukke plaats aankomen, wie bijvoorbeeld echt zusteren, dan is die kist van hem goed gevuld. Prins Jeffrey verlegt de seizoensorde. Ja, door een echt kind onze kapitein flink aan de bak. En dan niet alleen met de orde van het gilde, maar ook met zijn eigen. Zo wie een richtige kapitein betaamt, eert hij jekere vrouwelijke hooglustigheid, jubilaris of iemand die hem zelf nog aan het hart steekt met zijn eigen kapiteinsorde. Want die orde is het gans persoonlijks. De kapiteinsorde is dit jaar ontworpen door onze vaandeleer, de Roy Jorissen, en symboliseert de vastelovensreis van onze kapitein. Als vaandeleer is de Roy verantwoordelijk voor het vaan van ons gilde. Stolz loopt hij daarmee immer voor ons gilde uit, want we ergens naar binnen gaan. Maar de Roy is een richtige creatieve doezenpoort. Een mens die immer stimmung in de boel brengt, waar geen podium te groot of te klein voor is. Tijdens het officiële gedeelte kiet hij daar ook immer even het muzikale woord van de moelenmaker, om op zijn eigen manier de politiek nog even op de hak te nemen. En vier zingen hier een refreintje met. Regeringen doen wat ze willen en alles werd hartstikke duur. Maar Limburgers bouwen geen rellen, 4 hand door het gans anders vuur. Ze krijgt de lach niet van ons gezicht, ook al zouden ze het willen. Votten de tammen zulke aan en dan gaat het beginnen. Maar de Roy had later deze tocht nog meer in petto. Maar daar zeggen we nu nog niet te veel liever. 4 gaat nu van de bühne af en dan gaat het voor ons pas richtig los. Het zijn misschien nog wel de meest gewilde orders van de shoot. Zodra ook maar één shooterman voet aan wal zet, wordt hij aangesproken, vastgepakt of gewoonweg platgeknoveld vuur de putschorders. Jeker jaar weg bestellen we door zo'n 5000 van. En in 5 dagen tijd zijn die allemaal vergeven. Het gaat zelfs richtige verzamelaren ervan die bijna niks te gek is om zo'n orde te mogen krijgen. En 4 geven ze natuurlijk geen uit. Onder 2 vuurwaardes. Dat er geputscht wordt met een vrouw of met zijn vrouw. Bis morgen, want ook dan zijn 4 nog onderweg naar het Narreland. Ad, naar Gonium.